Veel gehoorde klacht of vraag, of in ieder geval mensen die in paniek aan mijn bureau staan, is: Leo, ik ben alles kwijt. En 99 van de 100 keer is het resultaat: heb je de filters hier aanstaan? Want als ik ga filteren, dan kan ik die aanzetten, maar vaak zetten mensen ze aan, maar zetten ze nooit meer uit. Dus het kan heel handig zijn als je het gebruikt, maar als je die filters gaat gebruiken, blijven ze standaard nog aanstaan. Dus vergeet ze niet uit te drukken. En je kunt ook weer doorfilteren. Maar in dit geval zie ik dus al mijn activiteiten die ik nog niet heb gelezen. Dat zijn er in mijn demo tenant een heleboel. Maar pas als ik ze uitzet, krijg ik weer meer te zien. En datzelfde geldt ook binnen mijn chats. Diezelfde filters heb ik. Ga ik alleen op ongelezen klikken, dan heb ik nog maar een beperkt filter dan dat ik hem uitzet. Dus vergeet ze vooral niet uit te zetten.